Maar deze herinnering aan jou elke keer als je weer wordt opgehaald. Juf Marijke had het leuk bedacht, slakjes, ziekje, maar dit is nog wel een lastige opdracht, juf. Zo nooit maar bij Joen op ziek, heel dat een beetje tjuster wordt. Een beetje schiemerig. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben alweer druk al je nieuwe vlogs aan het uploaden. De computer redt hem wel even. Want ik wil even hiermee dwalen. Dit is Jara haar vreunenboekje. En we hadden er al eens Kreun, Jelke, ik, Zaken en Ildau. Maar er mag nog even mooie foto's bij. Dus die zie ik even uitknippen en zien wat weer het mooiste past. Want van de middag komt Jara hier, Lois ik. En dan ken ik haar het boekje mooi. Hoe Jan en Kis het even lezen. Dus het vreunenboekje van Jara. Ik zal even nog het knippen en plakken. Nou, ik begin met mijn eigen. Nou ja, mijn naam is Tante Tiff. Jeetje op 24 juli. Bij mij thuis waren Onke Jelke, Zaken, Ildau, Jiske en Gringo. Mijn hobby's binnen zingen, theater en muziek. Het liefst zag ik naar docu-series. Het liefst luister ik naar rockabilly, rhythm and blues en vanzelfs de Rolling Stones. Ik ben het meeste grutsk op mijn gezin en familie. In het weekend ging ik het liefst erop uit of lekker in de tuin wandelen. Ik maak heel het leidje als ik together met die ben. Ja, Jara en ik met heel veel willen. En uw lievelingswutje is Shuku. Waar het bij komt, zeg het maar dat is dus een grapwutje. Mijn leukste herinnering om die, together in een film Battleboessen spelen. Dat is toch echt uniek. Daar ga ik een foto van. Dit is tijdens de opnames. En dit is tijdens de première van de film. Dus die wordt er zeker bij. Mijn wees voor die dat al die dromen weer worden mij. Oh, letter wil ik worden, zoen, lokkig en blied. Nou ja, mijn grootste droom is dat we alle je heel zoen en lokkig al worden mij. Dan kun je nog mooie foto's. En van Ildau, even zien. Ik ga net alles oplezen. Mijn hobby's binnen spultjes verklaaien en mij de klaai. Het liefste luister ik naar Let It Go van Elsa. Ik ben het meeste grutsk op Zaken, want die is zo lief. Is het schat? Ik had haar gewoon echt zelfs vregen. En dus echt invult wat ze zelf zijn hier. In het weekend ging ik het liefste naar het zwembad. Ik maak heel het leidje uit mijn gekdocht. Nou, ik doe toch nooit gek. Mijn leukste herinnering aan Jara. Spultje dwan en knutselen met Jara. Letter wil ik worden. Say me min. Dit is mijn wees voor die. Dat is letter boekenskrullen eerst. Nou, dat vond ik toch wel leuk bedacht. Dus die is van Ildau. Kijk wat plaatjes van Ildau en Jara. En even zien. Zaken. Het allerstomste vind ik alweer heel lang rieden matten. Ik ben het meeste grutsk op mijn schreeuwen. Nou, dat vond ik toch wel mooi dat er deel zetten hier. Want ja, dat wie altijd wat lastig en had schreeuwles horen. En wij zijn thuis hier heel fanatiek aan het oefenen. Dus dat hij dan zei van, ik ben heel grutsk op mijn schreeuwen. Dat doet mijn mama had goed. Dus dat vind ik mooi. In het weekend ging ik het liefste voetballen. En mijn wees voor die, dat is een profvolleybalster worden meest. Goed bedacht. Het liefste ging ik vakantie naar Gran Canaria met de hele familie. Ja, dat wil echt een te gekke vakantie. Ja. En ome Jelke. Doe best mijn onkesisser. Het allerleukste vind ik Feyenoord. En Jara is van PSV. Het allerstomste vind ik Ajax en PSV. Dat is altijd een leuk grapje tussen die beiden. Het liefste zag ik naar actiefilms en Formule 1. Ik ben het meeste grutsk op mijn gezin en uw hoes. Ja jongens, Jelke had ik dit hele hoes zelfs verbouwd en bouwd. Dus daar mag ik best wel grutsk op wezen. De leukste herinnering aan die. Elke keer als het weer de hoes geest en als het ophellen wist. Mijn wees voor die, dat is maar een oud krees wiefke worden meest. Nou, dat is toch leuk. Dus ja, daar mag nog even een paar leuke foto's bij vanzelfs. En zoals ik zei, ik begin met mijn eigen foto's. Even zien wat al hier past. Het liefst straks ze er al hier in natuurlijk, maar eerst maar even knippen. Foto's bloot leuk, hè? Maak het er toch wel even over. Even zien, ik zal foto even verdelen. Dit is Zaken, Ildau, Chits.
Waar is stapeltjes, meidje? Nou, misschien mag ik ze aan of wat knippen, want ik wil natuurlijk zo vol mogelijk plaatjes erop houden. Dit is echt zo leuk, van Jara Zaken. Nou, en Jara is dan wel mijn tante-zuster. Maar ja, eigenlijk is zo zo'n dat ze 4 maanden weer. Zelfs 1 keer in de week, soms wel 2 keer in de week bij ons. Dus het viel eigenlijk gewoon als een soort van hele dochter van mij. En als zus van Zaken en Ildo. Dus dat is wel heel mooi. Nou, tja, wat is tafeltjes? Beginnen we met chits. Nou, die met jemmer, denk ik. Dat past mooi. Oh, dat past wel. Die eerst maar zo even in plakken. Goed roegje. Dus die wil hier gaan. En die beiden kun je hier mooi. Ik denk ze al hier mooi kwiet. En mijn mooiste, leukste of fijnste herinnering. Badlozen. Dat vind ik toch echt wel cool om dat together te doen. Nou, dan gaan we naar de volgende. Hilda op het fietsje. Oh, ik wil hierop. Aan de bladzijde nodig voor. Maar die maar eens even shit. Cutie. Genoeg rond. Er is zelfs nog wel in bieken, maar dat maakt het niks. Maar ook hier ik lees je nou nog inderdaad dat Ildo zijn hier letter wijnjek in een kasteel. Dus Ildo gaat letter in een kasteel wijn, jongens. Een echte prinses. Oh nee, Zeemen ben wie het, hè? Zeemen in een kasteel. Ze wil onder water wezen, dan denk ik. Dan krijgen we Zaken. Jongen, wat hebben we een prutte ding die. Is dat dan zo just? Dit is een foto van Kroatië. Dat we op vakantie weer naar Kroatië. Zaken. En dit is een foto weer op een feestje. En hier is een foto weer op een feestje van Zaken. Wie ze verklaart als piraten. Is toch leuk? Nou ja, dan houden we Jelke nog even. Nou, dan is dit kleed. Dan kies hem weer naar de hoes gaan. Dan kies hem weer verder uitzuitelen. Vond ik vroeger echt heel leuk van die vreugdeboekjes. En echt heel leuk om wat van de familie te halen. En van de klasgenootjes natuurlijk. Dus ja, dat is wel leuk. Nou jongens. Tadaa. Wat betekent? Ik reken het helemaal goed. Ik zie hem nog goed even zien. Wat ik nou wel hier inplakt ha. Dit van Ome Jelke. Foto met truien. Hier dit wie ik in Kroatië. Wit stroom. Jelke. Oeh, je dat plakt het al. Want het even een beetje super probleem. Zaken. Hilda. En chits. Maar Jara. Nou, dit is nog wel een beetje hier. Ik heb een beetje droog hier. Zo. Hier maar. Nou, dat is klaar. De vlag is upload, zeg ik. Ik klik er de volgende oorzetten we. En ik zal Ildo uit de peuter hellen. En daarna hel ik Jara Loos op uit hun squal. En dan zullen we even over een beetje het beginnen. Via het abonneren en het liken. En ik neem je mute bij mij. En Ildo is weer uit de peuter. Hoe wiek op squallen? Wat is toch makkelijk? Dat is nee. Hoe was dat makkelijk? Wat hast er al je mee die? Vertel me eens. Wat is dit? Verf. Verven. En dit was erop geplakt. Ja. En dit is zien. Godje. Godje. Wat mooi. Sticker. Sticker erop van Kikkeke. En de yes. En al je yes, ik zeg het. Mooi man. Je die het krijgt daar, want de yes wordt bovenal net en de yes wordt beneden. Ja, yes moest beneden. Hier steeds de yes boven. Ja. Want die er een kop altijd. Hey, ik helde die correct op, juf. En wat zei je? Wat moesten we vanmiddag even opzitten in het theater toen? En? Slaap. En waarom? Want bij juf zie je alleen niet slapen en dat is 6 kanten. Ja, juf hier op squallen in je slakje. En dat vond Hilda een beetje schande. Toen zei juf, nou dan was toen maar een vriendje van me op zitje. Ja, dan kun je vanmiddag bij mij juf.
Ja, morgen gaan we naar juf en dan, als we in je voelen, kunnen we die meenemen. Een bakje. In een bakje, een pegatjes erin, dan kun je er nog een beetje ademen. Dus ik heb vanmiddag met Jara, Zaken en Loos, we hebben een slakje ziekje. Het is toch heerlijk waar, boeten, als de sensjes kind. We gaan lekker de boeten. Hier met boeten wat je bij juf. Nee, in het speellokaal. In het speellokaal, wat hebben die daar? Klimmen. Ja, dat is altijd een beetje wurg als je te peuter komt, hè? Klimmen op het klimrek. Ik moest een parcours al rennen en weer heel strand, want dan voelde ik net. En ik moest heel vaak die rondjes onder de bank smitten. Oh. Dus je hebt hier een parcours die en dan moest heel vaak rondjes onder de bank smitten. Ja, maar ik wil graag stappen. Ik wil graag klimmen. Je moest aan het leven klimmen. Ja. Maar je hebt hier een oorparcours bedacht. Ja. Misschien mij maar een keer wel weer klimmen. Toch? Juf betekent ook elke keer weer wat nice. En de ene keer doen we dit en de andere keer dat. Ja, want het ene bandje vindt misschien wat leuker om te klimmen. En het andere bandje vindt misschien wel leuker om mijn rondjes te smitten. Toch? En iedereen moet het een beetje naar het zin hebben. Toch? Ja. Maar wie gaan ze aan op slakkenjacht, Hagiet? Maar we kunnen een ammerkop zitten, wat zien kunnen. Ja? Dan nemen we mijn mannen, als we hier voelen, nemen we mijn mannen hier mijn juf. Ik ken die een beetje een vriendje in de klas. En die net meer alleen. Wat wil er gebeuren? Ik zal even vertellen. Waar is toen een beetje gekleerd? En toen deed me heel zeer en toen die bloed. Ja, en wat hier met zijn net poes. Klieren. En wat is toen? Woppoes. Kleren. Toch? Ja. En toen zei poes. Rauw. En toen ziet er een lied. Maar dat was nou wel heel mooi pleister. Maar je moet zo zien. Peppa Big pleister. Het voelt daar, maar met zijn net poeskleren, hè? Poes is al een hele harde poes. Zo'n beetje een beppenpoes. Ik kom van mijn Allah. Hoe spijt er? Ja, ik denk dat het nou wat droeg is. Wie net zo'n heel groot plakje. Ik hem erop plakken. Zullen we eens even zien hoe het lijkt? Oh, het is al voort. Serieus, het voelt daar. Heel iets kraskeren. Daarom zijn maar nooit poesjes kleren, hè? Ja, we zullen Jara en Loos ophellen. En dan gaan we dus aan op ziek naar een slakkenvriendje. Nou, dat ben ze. Ja, Jara. Daar is Wel de grappig, hoor. achterkant. Zou even scoren. Ja, en we hier wat ophellen. Smink, het is wat betierd, maar ze willen even testen dat het wel goed is, hè? Wat voor smink ga je hem wel? Laten we even zien. Red, Ja? wit en blauw. Is dat de vlag van Nederland? Ja, Kun je hem die mooi met Koningsdag op, hè? ja. Cool. Zo, alsjeblieft. Die haar kan staan, maar die is kapot. Ja, maar nou een naai. Wow. En dat is. Nou, is dat redelijk. Nou, ik krijg van het bloed onder de vinger. Ik wil bloed. Zit er een wijntje na? Lijkt me zo. Is goed, maar dan help ik die wel een beetje. Wil ze misschien briek. Samata? Doe ze zo? Zo. Nou, we proberen. Maar als het van hier naar daar te lokken. Ja, en nou omheen. Oh, zeemermin. Ah, shit Dat op. is de letterlijk zeemermin weer, hè? Nou, Wauw, Kijk dus op. heel Met de van mooi. boven. Hoppa. Zo doen we het. Ja, als ik maar trek al even rijden. Want dit is van vorige keer van altijd echt. Koningsdag is. Ik denk wat weet ik. Konings. Oh, Koningsdag. Maar je... Wat Hey, oude- Sophie, spiegeltje. Ja, zie maar in de spiegel. Ik zie Krijg maar wat drinken. En dan gaan we aan op ziek naar slakken. En Jara pakt alle slakken. Nee. Toch, Jara? Nee, Jara? Nee? Nee? Hoeft dat weg? Oh, hoeft net. In een kasteel. Grappig, hè? Ik ga gewoon echt heel door haar antwoorden opschrijven wat ze zei. Dat je tante Iels met Famke. Dat is het leukste, toch? Ja. Ja. Wat was er? Zeemer met wij wennen in een kasteel. Wist dat nog? Toen met het piratenfeestje, hè? Ja, dat weet ik nou. Oh, shit, natuurlijk. Ah, je wordt weer piraat. Piraten zullen En er liefst altijd ga ik dit op zitten. vakantie naar Gran Canaria met die hier. Ja, Dan vond neem ik ik echt mee mooi. die is. Nou, daar komt er, hè? Die foto, hè. De gangster, ome Yankee. Het allerleukste vind ik Feyenoord. Oké. Dan soms vind ik Ajax en PSG.
Mijn leukste herinnering aan jou elke keer als je weer wordt opgehaald. Nou, maar misschien een grote trekker en een lietse trekker. Lauwers is Joert Boerinnen. Op ziek naar slakken. Die hadden Amer mee. Ze willen misschien wel fine kennen. Even een vriendje van de squallenslak. Wow! Ja, dat valt nog mee. We zullen zijn op ziek naar slakken, maar vader we de dogger heel iets leuks. Want Volkert, een kameraad van ons heid, gaat iets heel leuks maken voor in de theatertuin. Het mag nog even verder kleer maken, maar dat kan misschien Jaren en ik wel eens even een keer bedijnen. Oh, ja. Want het is een insectenhotel. Nou, dit is de basis. En ja, dat heeft je wat ongeveer het idee waarom maat. Tadaa! Dus dat werd een beetje het idee. Ja. Cool toch? Dus die maken we met kwarten even inklaaien en dan kan die achter in de tuin ergens mooi tegen bij de beste kamker. Ja, er zullen op ziek naar wetterslakken. Ja. Zijn we in de bosjes ziekje vrouwje? Ja. Kom. En in jazz? Ja. En tussen de biem. Tussen de bjem, ik denk dat dat heel goed is. Tussen de stjem misschien. Slaakjes. De bjem. Ja, dan bloot die slaak eenzaam en alleen beelden in de klas. Coole blaas, ja? En de andere kant op, dan zit hij net in het hier. Goed zo, jullie. Zit nog heel stiervers, is dat? Goed hoor op tussen. Ik denk dat ze ergens tussen de bosjes wel in de bjermkes wat struinen, denk ik. Slaakjes. Een slak vinden en dan ziekjes van slak en dan... Dat is vaak bossa, hè? Onze shirt altijd overal en dan mag die een haar naar vies aan, hè? Zo komt het. Maar wie doe je best? Slaakies. We bim. Is toch al een slakje daar? Nee, ik heb het. Oh jee, had hij mijn knietjes en een piekje me net pakt. Slaakies. Waar is Hatse? Eronder de beer? Ja. Hatse. Kom eens. Hey geitjes. Goeie. Oh, daar is Hatse. Hier voorbij. Nou, maar we goed op de bladjes en onder de bladjes je nou weer een slakje sjuggen. Goed ziekje. Misschien helpt Hatse dus wel even. Dus zei er van, miauw, hier is een slak. Ja, dat is een schelp, hé. Zit je een slakje in? Slak had wel een hoeskoppereg, hè? Ja, is net meer goed. Een naaktslak? Dat ken ik. Waar is een naaktslak? Ja, hartstikke hier. Oh, past dit? Ja, ik pas er onder. Dan pas hier, Mac. Oh, je lijkt een glas. Denk erom. Zo, kom je maar een beetje in. Oeh, zo zijn we bejaardersje. Juf Marijke had het leuk betocht, slakjes ziekje, maar dit is nog wel een lastige opdracht, juf. We gaan verder op ziek, kom maar. Ja, je moest nou in een berichtje heen, hè? Dat zo hield dit nog, maar... Als ze er binnen had, wist ze nog goed of wat. Godzie. Zullen we hier slakken ergens tussen? Slakjes. Waar ben je? Ze gaan al even stappen, hé. Tje, dat staat verkeerd. Wat is dat? Wel even. Dus, nee. Leek wel een beetje saai. Waar kan het vierste gooien? Ja, waar kan het vierste gooien? Laat eens even zien. Ik gooi naar de andere kant. Helemaal naar de andere kant? Haast. Dit kan niet. Maar ik gooi dat met links. Oh ja, dan wordt het zo best. Ja, Len. Maar, gaan we slakken voor jongens? Nee. We gaan even verder op onderzoek. Eigenlijk maar we moeten eens betiert of jongens let wezen. Dan komen ze vaak vast. Dit is wel een beetje op het midden van de dij. Maar wat weet, je doet het best. Wat hast je van jaren? Zal die bellen. Oh, Ik zit op de... nou, voetje weg te wenen. Voetje weg. te zitten. Toen nog echt freek vond. Freek, ja. Tje. Kijk, hier hebben ze uitgebeten. Gebeten. Uitgebeten. De nieuwe Freek Vonk. Wat had ze hinnen? Ja, jongen, had ze. Gatjes in, dat kun je zien. Ja, daar gaan we wel slakken west, maar we hebben die nou. Jongens. En dan was maar bij Joen op ziek, heel dat het een beetje tjuster werd.
Beetje schiemerig. Wat vinden we hier? Een tijger. Dit is een wilde tijger. Kat. Nee, dit is een wilde tijgerkat. Miauw. Hij ziet er niet sterk uit en hij lijkt op een normale kat. Maar hij kan met 1 beet 100 mensen doen. Met 1 beet 100 mensen dood. Wauw. Heb je misschien slakken in het gas, jongens? Slakkies. Waar ben je? Ik ben heel bang dat ik Joen, als de bij naar bed lees, dat ik nog op slakken jaag. Maar dat denk ik. Zo komt het. Zo komt het. Maar ja, alles voor de ben, hè? Alles voor de ben. Slakjes. Lois, pluk maar van zo'n bledje. Dan hebben we in ieder geval een bedje van de slak. De slak mag we nog vinden, maar we maken in ieder geval het hoeske lekker cozy, hè? Lekker knus. Kun je een slak vinden, jullie? Ik wil iets. Ja, best. Ondertussen zie ik nog of ik echt net een slak misschien zullen. Oeh, Lois had een reuzenblad. Ja. Zit er slakken onder? Zit er onder de takjes? Zit er even onder? Daar zit ik slakken onder. Wow. Waar ben je? Slakjes, ga je hem al even verstoppen? Ik zie niks. Verdikken het, wat stom. Ik vind het zo'n leuk idee. Tante Siljoen op ziek. Had ik hier voelen, maak ik een foto. Oké, Lois, zullen we dat praten? Ja. Ja. Kom, we beginnen die kant op. Oeh ja, smit hier maar bij. Ja. Helaas, pindakaas. Die lijken alle happy hatsen. Smit er maar in. Ja. Tada. Dat is wel een heel We halen allemaal vol bladjes. stapel. Een stapel, hè? Bed. Dit er dan bij. Zo. Nou, we gaan in ieder geval een hoeske van slak. Oh, een slak vind ik het niet mooi. Ach, heet niet, ze ben je dwaande. Ik deed even een bakje koffie. Met beppen. En de bandje van Maatje heel mooi. Wat maakt je, mevrouwje? Een zonnenkasteel? Maar we gaan je zongen. Oh, dat is wat lastig van een zonnenkasteel dan, hè? Een zonnenkasteel zonder zon. Wat is nou snoepjes? Oh, shit. Maar Lois ik even niet aan Jan Hildo. Doe maar in. Ja. Haast er net een gek met me jaren, hoor. Succes. Pas mooi. Ja, dan had hij vervoersmiddel al even uitzocht. Ik denk dat is er samen best. Dit riet er heel handig aan uit. Kijk, nooit gewoon, hè? Doei. Nou jongens, wie heeft slakkenjaar geweest, maar net één enkele slak vond. Hey Zaken, mooi botten? Zaken heeft botten met Rolf Jan en Ivan. Wat gaan we doen? Leuk? Voetbal en zo? Het is ook lekker waar, hè? Ja. Nou jongens, ik denk dat ik jong, altijd wat schiemerig en wat vochtiger boeten wordt, dat ik nog op ziek met mijn slak. Hoe bedenk je het? Dus ja, ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen en via het net de chill op te downloaden voor die tablet als telefoon. Op naar het vlog. Hey hoi.